Vlees week gewoon mis, hè? Ja. Herinner haar er nog maar even om. Ja, moet stil worden. Ja, maar iedereen weet het natuurlijk, hè? De auto trekt op dit moment op en de eerste die zijn benen bij elkaar trekt, en dat is niet zo best, dat is Dirk Buitenzorg. Dirk die neemt wat afstand van het veld, maar dan op de verkeerde manier. Dirk begint nu te draven. Oh, net hellen. Dit komt wel aan als een mokerslag. En dat zit ik nooit over eventuele consequenties. Ja. Doe je niks aan? Nee, maar het is Joert een fandooi. Hè? Dus Ja. alle donateurs keer met Dirk op een foto. Maar na die prestatie van Oude Sneur, zou er wat animo wezen? Dat zal wel net, hè. Deze springers? Oh, ja, deze springers. En even kijken, degene die dus gebak en koffie voor de donateur. Nou, het gebak is mooi versierd met een foto van Dirk. Nou, naast het gebak en de koffie heb ik nog een mooie poster van u, Dirk. In actie. In actie nog wel. Ze krijgen een mooi bandje die ze dus bij een eerstvolgende deelname aan een evenement leren kennen ze dat wij weten dat ze donateur binnen. Het is een bandje van een zeer select zelfskin. Precies. We krijgen even een Dirk sponsoren. Ah, die show is on. Dat is dus goed dan nice. zal ik hem even de koffie en het gebak brengen. Zit ik dat eerst maar even wat? Is hij de initiator achter het hele verhaal of ben jij dat? ik. Dat ben jij natuurlijk. Ja, ik vind het geweldig wat je met dat beestje doorgaat. Dat is gek van begin aan ons zijn. Naast de poster krijg ik nog een mooie sticker. We moeten even een stukje uitzetten, dat is oudpraat. En dan moet even een beetje dicht bij de meesten wezen. Maar familie Wagenaar, dit is een mooi led net. Mooi led net. Hij is toch wel eens in de file staan, jongen. Pak hem maar beulig, hè? Ja, maar het is helemaal vol. Nee, is oudpraat, dan maakt ze maar wat erom te vormen. Een echte sterke heeft altijd wat letten, nou. Ja toch? We zullen eens even zien. We zullen eens even wat aan de kant razen. Je bent eruit? Mooi plakje, meneer. De 2 start niet. Fit plakje. Classic Ja, toch? look, Frans van der Blonk. Mooi dicht bij de muziek. Ja? De 4 is er niet starten. Mooi plak. Charmeur Boszorg en die wordt gereden door Eddy van der Daar Gaai. ben Dirk helemaal gek van die muziek. Ah, ik ben gek van die, wat maakt het natuurlijk? Benji Meadow, Luid de Vries. Dirk Buitenzorg is hier vandaag in jouw rup. Kom hem rustig even bekijken op het stalterrein. Hij is een beetje zenuwachtig, hij kan wel wat steun gebruiken. Zit hij er mooi op? Ik hoop het. We zullen het afwachten en we thuis op de computer zitten. Dag mevrouw. Goedendag. Even zien bij Dirk. Ja, even zien. We moesten hem even naar Ajax zijn. Ja, hij had het net kwalificeerd hè? Nee, dat is heel jammer. Nee. Dat kwam bij mij on als een mokerslag. En bij jou? Nou ja, ik vond het ook wel jammer, ja. Een liedje hinderkeer, hè? Is het een lied, ja? Ja, ik vind het wel net liedje. Nou, acties kwarten wie ik heb gerut. Nou, nou ja, het zou mooi zijn dat er een parcours gewoon. Maar ik heb er een hoofd in. Dit is eigenlijk een soort van fan-die, hè? Speciaal voor Dirk. Ja, prachtig hè. Ja, nee, de meeste derde, ik koers er op een baan eigenlijk net iets delen. Roel, alle even praten, even dit, even dat. Fans. Fans, Groepies. groepies. Ja, dat jouwt niks. Er komt wat van los jongens hè. Maar ik dacht dat je hem er al hebben zo'n, maar waar is die gouden club? Ik bedoel, Arie de De Boer. eigenaren bedoel Ja. je? De echte eigenaars van het spul, ja. Ik dus? Ja, doe en nog een keer doe en dan. Dat ben je horen. Meer waar? Nou, het waar valt ik denk dat de klap aardig het onkamer is, Oude Sneur. Dat hij hem net kwalificeerd heeft. Oh. Nee, we gaan die kant op en dan stap ik daar even in de rondte tot ik aan de beurt ben. Nou, dan stuk Aast en stuk Zuid. Ik ben vreemd de worst rijbol van Omroep kwijt. Dat is zo eraan, ik Ja, het is zonde. Het is zonde. Precies. Succes hè, Dankjewel. Dirk. Ja, leuk. Puur even de tandjes op elkaar zetten. En dat de uitgang bij alle met die Dirk Buitenzorg. Dit is de Dirk Buitenzorg zoals we hem kennen van de docu-soap. We hebben hem zien staan in het land, we hebben hem zien lopen, we hebben hem beleerd zien worden. Hij kan inmiddels alles en Dirk Buitenzorg. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Het is echt hartstikke mooi. Dus dit meestal is ding gewoon foto's te maken dat hij langskomt.
Ik wel. er even op, Jan. Op de bank. Ja, hoor. Nou even. Ja, dat is goed. Dus, Goedheid. Gerrit maar even wat. Kom, met even stapje voor, hoor. Ja, met die hebben ze even stapje voor.